aangekomen in Bergen. Bergen ligt in Noorwegen, wist ik natuurlijk wel. Bram Bergen. En dat is de club van, ja, Nederlander, Vita Wormgoor. Daar gaan we de komende dagen langs. Raad het nooit. Kijk eens. Gewoon persoonlijke ophaalservice van de man hemzelf. We gaan nu, ik denk dat het ook dicht is, maar we gaan even een bakje koffie scoren. Is het nou altijd van dit lekkere weer? Ik denk dat jij het zonnetje mee hebt geworden in Nederland. Dat is heerlijk, man. Maar dit is de stad al, of waar we uitkijken? Nee. Dit is zeg maar een plaatsje net buiten de stad. Kom helemaal tot rust hier, man. Wat heb je allemaal meegenomen? We hebben een busje volgeladen. En toen hebben we allemaal spullen meegenomen vanuit Nederland. Pannenkoek, sushi, pasta. Dit heb je soep. Hier niet, of wel? Nee, zoals blikken heb je niet. Je hebt geen blikken soep. En elke week studiosport. Laat even zien. Wat is dit? Ja, toen ik keek, hoe komt dat? Ja, ik had het altijd wel een beetje wat langer aan, weet je? Even een keer wat anders weer. En wie heeft gezegd dat je dit moet doen? Nee, ja, niemand. Maar ik vond wel even, ik hou niet van gewoon, weet je. Je ziet er allemaal uit als een Scandinavier nu, hoor. Ja, een beetje viking. Ja, vinden ze van hier in Noorwegen, van dit? Ja, hier vinden ze het gewoon normaal. Als je in Nederland doet, dan... kipkruiden van het Nederland. Geheime recept. Mag je hot? Ja. Dan gaan we als de brandweer vanavond. Alleen met wedstrijddagen, dan laat ze het gewoon helemaal vrij. Dan kan je gewoon helemaal jezelf je eigen voorbereiding plannen. Als jij nog patatje wil eten daarvoor, dan... Ja, maar ik bedoel, weet je, als je je daar goed bij voelt. Vind je dat lekker? Nee, gewoon dat je die zelf... vrijheid, ja. Vind ik wel lekker. Anders moet je 3 uur van tevoren moet je er zijn, weet je. Moet je pasta eten of wat anders. En dan moet je daar weer 2,5 uur wachten en daarna op de club. En ik vind het wel goed. Hoe smaakt het? Op zijn Noors. Op zijn Noors? Ik vind het lekker. Ja, vind je lekker. Wat is op zijn Noors dan? Ja, het zijn Noorse ingrediënten. Gameface, hè? Pak aan. Gameface. Even een wedstrijdje voetbal. Wel relaxed, hè, dit? Ontspannen. Voel je al iets met wedstrijdspanning? Nee, dat komt straks. Als je zo meteen weet je, die mensen ziet en... Gaat omkleden. Omkleden. Kijk eens, het is aardig aan het hoofd zien. Zo, maar wel zonder brilletje op. Wel zonder brilletje op. Dat is aan de ene kant van de berg is zon, aan de andere kant is het sneeuw. Rij nou gewoon het veldduin op. Zullen we gewoon doorrijden? 6 uur op maandagavond, een wedstrijd voetballen in de Eredivisie van Noorwegen. Het kan hier. Het stadion zit niet heel erg vol. Vito aanvoerder bij SK Brand. Dat is wel weer leuk. En weer in het pak. En weer in het pak. 3 puntjes. Lekker, of niet? Ja. Waar nodig, maar... ik heb soms ook niet echt heel veel te vertellen, zeg maar. Nee. Wat vond je zelf van de wedstrijd? Ja, het is wel lekker. Lekker potje. Verlaten stadion. Het is wel een mooi stadion, hè? Eerlijk is eerlijk. Ja, mag geweest. Hey, we gaan naar de top van de berg Fleur, volgens mij. Fleur? Lekker weer, chef. Het is een aardig uitzichtje. Daar word je een beetje stil van, hè? Groot, man, deze stad, hè. Huh? Het is echt wat ik gewend was in Alessen. Ze zeggen dat het ligt tussen 7 bergen. Dit? Ja. Geen idee.
Ja, met dit uitzicht is misschien wel goed om de Simpel quiz te doen van Bergen. Hey Vito, hier Anne van Simpel. Je voetbalt nu al een tijdje in Bergen, dus het leek ons wel tijd voor een Simpel quiz over Bergen. Klaar voor? Komt-ie. Nee. Ben je er niet klaar voor? Vraag 1. Hoe vaak werd SK Brann kampioen van Noorwegen? Is dat 2 of 3 keer? Oeh, gelijk een pittige, Vito. Ja, dat is zeker een pittige. Nou, dat is 2 keer. Weet je dat zeker? Oei, helaas. Ze werden 3 keer kampioen. In 62, 63 en in 2007. 2007? Nou, die had ik even over het hoofd. We gaan verder. Maar dit is ook een leermoment voor mij, hè? Zeker. Oké, vraag 2. Hoeveel toeschouwers kunnen er in het SK Brann Stadion? Zijn dat er ruim 17.000 of ruim 20.000? Ja, Vito. Ik ga voor de 20. Nee, fout. Er kunnen om precies te zijn 17.686 mensen in het stadion. Ja, maar het is toch richting de 20, toch? Ja, maar het is dichter bij de 17. Ja, dat gaat lekker, hè? Goeie inburgerscursus. Oké, de laatste vraag. Vraag 3. In welk jaar werd SK Brann opgericht? 1908 of 1918? Deze weet je wel. Nee, weet ik wel. Wat is het? 1908. Ja? 100% durf ik alles op te zetten. Durf je alles op te zetten? Durf je alles op te zetten? Dat is de bonus, toch? De bonusvraag, toch? Hiermee maak je alles weer in één keer goed. Ja. Ja, goed. De club werd opgericht op 26 september 1908. 1 uit 3. Van de Simpel Bergenquiz. Ik denk, hè, de ik had me gewoon wat moeilijkere vragen voorgesteld. Zeg. Hey, je hebt 1 goed van 3. Het is dat Anne zo lief naar je lacht. Ja, dat klopt. Dat maakt mijn dag weer goed. De tijd zit erop in Bergen. Eindelijk weer rust voor je, Vito. Ja, thanks voor de gastvrijheid. Ook shout-out natuurlijk aan de vrienden van Simpel. Die deze trip ook mede mogelijk mee hebben gemaakt. Maar cadeautje. Cadeautje voor Vito. Kom maar op dan. Wat denk je dat is? Nee, dat is heel flauw, hè? Dat is een doosje met Vito erop. Ja, ik weet het echt niet, man. Ik ben wel heel benieuwd. Hey, gruwelijk, man. Heb je dit dan? Vind je het vet? Ja, man. Ik vind het echt, stoer, man. Barry Pirovano is deze man die deze dingen maakt. Ja? En die heeft hij speciaal voor jou gemaakt. Wauw, man. Een echte Piro heb je nu. Ja, ik vind het echt gruwelijk, man. Ik vind het echt mooi. Nou, Piro, nou, bedankt. Ja. Helemaal top. Nou, jij bedankt voor de gastvrijheid, jongen. Nee, man, mooi om even 2 dagen met je mee te kunnen kijken. Ja, ik vond het gezellig. Nou, dat is gelukkig maar. Nee, en ja, je hebt het hier goed voor elkaar met Bergen. Ja, leuk, hè? Toch? Ja. Op naar, aanraden, ja, toch, voor de mensen die... Aanraden. Die niks te doen hebben en die een keer een wedstrijdje willen komen kijken. Vito Wormgoor bij Bergen. Ja, hartstikke mooi. Ja, leuk, man. Thanks, jongen.